Away! Die is Brieke op Lirieke. Ek is Keister Blikkie Krout, greatest reactor of all time. Welkom by Brieke op Lirieke. As toe eerste keer jy reeds was, welkom terug. Ne? Wat ons hier doen is, ons react op awesome mense se music. Yes, that's correct. As jy nog nie subscribe het en you like what I do, please subscribe hier onder. Klik die subscribe knopje, so pad na 7.500, ons is amper daar nou, so 7,400 and something. So baie dankie van julle wat luister na my en doen wat ek vra, appreciate it, ne? Really appreciate it. Dit is julle wat die kanaal het groei, ek provide net die content. So baie dankie, ne? Los 'n like, los 'n comment dat man kan lees wat julle te sê het van my. En sê sommer wat dink julle van die song ook, ne? Ne. Daar sal altyd 'n link is na die track toe wat ek op react in die description hier so onder. So can go check it out. Please do that for me. Radio Eerste Rivier, my radiostasie, Radio Eerste Rivier, die nommer 1 online radiostasie hier in die Kapen. Al wat jy moet maak is, jy moet net jou musiek stuur. As jy artist is, moet jy net kontak maak, as jy jou musiek daar gaan speel wil hê, ne? Kontak net, as jy wil geïnterview word, kontak van Radio Eerste Rivier. As jy hulle toere doen, dan kom jy by Radio Eerste Rivier om, ne? Paar Ooskaap manne, in fact, Lakvat hulle was ook al, die 13 rekordse manne was ook al daar. You know, dit is ook al die song wat is op, een van die song van hulle wat is op gaan react. Vandag react ons op Mr. Lakvat, ne, van 13 records Ooskaap, ne, Port Elizabeth Kabega, ne. Lakvat featuring Benjamin YTTG. Happening is die song zijn naam. Wat is die song zijn naam? Produced by Rezo, beats by Waggy. Oké. Hij is mannen hij is mannen wat genomineerd was voor die awards, ne. Moet niet vergeten die Public Health Awards, ne. PE mannen wat daar gaan wies. Waggy is beatmaker of the year, producer of the year, denk ik. Rezo ook. Hij is ook genomineerd. Ik weet niet wat de categorie is nou niet, maar hier is het. Al die informatie, gaan kijken op Public Health page, ne. PE mannen is genomineerd, bro. Advice you. Maar als je dit van Kaap mannen bij die Public Health Entertainment Awards zie. So don't forget, it's award season. Don't forget. Rezo die beat produced bij Rezo die beat het Waggy gemaakt, ne. 13 records present, geen slaap, nie. Kijk hier nie, zijn 13 in, ne. So this Lakvat featuring Benjamin YTTG, hoor gauw. Wat sê die homies? Brady waarheid records. Oh, we beginnen zomaar lekker. As je een 3. Brady waarheid, man. Dat luister je zo, man. As je een 3. Waggy. Top sterk met die beat, bro. So 13 records is ek weet bestaan uit. Ek weet nie van Waggy nie, maar ek weet Rezo Real is daar. Lakvat, Skaamteloos en wie is die ander dok. Maar hulle is 'n hele klik. Ne? 13 records. Brady waarheid, man. Gebeur nou. As hulle die. Soms voel ik je verloren van binnen. Ook al voel ik dat alles is oor van binnen. Geen van mij gewoon uitzien als schoon van binnen. In die studio die week voor een stoer daar binnen. Hoe lijkt het tellen wil je zien aan happy? Hoe lijkt het tellen stukje van je aan happy niet? Als ik op planet it is happening. Brady waarheid, man. Ik zit nou bij die potplant, die borstbrand. Focus op opgaan van die. Ik zit bij die potplant, nee, borstbrand. Ik heb me denk wat doen bij die potplant. Brady waarheid, man. Ik zit nou bij die potplant, die borstbrand. Focus op opgaan van die pacht tot in die bootland. Die haat moet nou stop, man. 13 gebouw van die grond af. Dit was zo blind af. Ik praat nou van day one. God maakt my schoon nou van. Ja, sê die man dat het hard het geweek om vir 13 records van die grond af te kry. Bouw van die grond af. Dit was zo blind af. Ik praat nou van day one. God maakt my schoon nou van binnen. Bless my as ik die lewe druk. Die kracht uit ik my sinne. Leer jou hand nou oor my lewe. Asseblief God. Genees al my sonde. Nou vader, ek verstaan nie hulle wil ek moet dit maak. Ek is so focus op myself en ek jap om nie my nasie. Alles voel aan toe van binne. Ek verloor myself van binne. Kom deur baie dinge. Ek wys hulle ek is omspinne. Sê die man. Waarmee hy bezig is. En as mense wat nie wil hê 'n man moet dit maak nie. En hy's feite bro, as baie manne wat nie wil hê jy moet dit maak nie. Vir alles hulle in die jare game as hy. En die probleem met julle rappers is julle is 'n miljoen, my bro. Almal van julle kan dit nie maak nie. Almal kan nie genomineerd raak nie. Almal kan nie kwaai rap nie. Almal kan nie die sjade aandag kry nie. Almal kan nie reactions kry nie. Al wat jy moet maak is focus op jouself. Die man sê ek focus maar net op myself. Dis wat ek wil doen. Maar dan kom jy met jou nwata. Ha? Is te sê oom. Ja.
Laat toe van binnen, ik verloor mezelf van binnen. Kom deur baie dingen, ik wees hulle, ek is verspinnen. Ik spreek die blessers op al my broers en al my vrienden. Is dan die YTTG, die deert in die boodschap dingen. Die studio brandt ons uit, in ons blaasie kringen. Praat die white man. Soms voel ik je verloren van binnen. Ook al voel ik dat alles is oor van binnen. Sien hoe voel je man al? Hoe je sommige keren voelt. YTTG brengt nog al die hoek nice dier bro. Die kan het actually voel, ne? Nou, soms voel ik het is oor van binnen, soms voel ik het verloren van binnen. Soms voel ik je verloren van binnen. Ook al voel ik dat alles is oor van binnen. Ze van mij gewoon uit je reer schoon van binnen. In die studio die week voor een stoer daar binnen. Als ons in die studio is, dan week ons daar binnen. Nou, ons speel ja, ons studio toe gaan aan week ons. En YTTG en hulle het al klaar relaties opgebouw. Hulle het gekoppel aan die kant en toen ons bij die awards was, bij die PE Pop Awards was in July. Toen kon ik die mensen. Ik word die mensen baie dagen. YTTG alleen op de plantatie uitgerook van Kabega, my bro. Alleen. No? Aan Debbie, man. Ik kan niet groeien hoe een jong mannetje zoals die. Kan soepa, je kan. Voor YTTG opstaan is het eerste een schijf, bro. Hij man zijn ding. Hij moet paf. Anyway, ik doe maar die punt af. Die mensen zijn geconnect. Zie je wat dat ons gemaakt het? Ons, ik zeg ons. Ne? Ons Weskaap homies, ons Ooskaap homies. Ons het een fondatie nou, bro. Nou gaan ons, het gaat moeilijk wezen om mijn fondatie te breken. Die fondatie was al gebouwd geweest. Rest in peace, Junantele. Maar Junantele had al klaar gekoppeld al hier, ne? Oudada, J-Baxele. Shout-out Oudada J-Baxele. Die mensen had al klaar die connection gebouwd. Ne? Ali Biela. Die connection klaar gebouwd. Misschien dat het een beetje verdwijnt, want dan kom je mannen terug. En ons versteek uit band, maar dan net weer. Shout-out allemaal van jullie wat deelgenomen aan dit. Ze van mij gewoon uit je reer schoon van binnen. In die studio die week voor een stoer daar binnen. Hoe lekker tellen wil je zien en happy? Hoe lekker tellen zoek je van je happening? Als het ik op planet, het is happening. Als het ik op planet, het is happening. Kom eens. Van die kap tot een PE, samen 13, zet die werken. Ik zie dat je waar je heet, hij is zedem, niks dan. Nee, waar je heet, hij is zedem, dat is waar man, YTTG. Samen 13, zet die werken. Ik zie dat je waar je heet, hij is zedem, niks dan. Al wat je gaat krijgen is rejections, perfect. Hoe kom ik waar je van perfection? ID, ik zoek mijn ID. Die lieve is die voor mij niet, is die voor mij niet. Ik kan doen niks verkeerd, maar ik krijg die blame me, die blame me. Like aan elkaar, ik weet die of je vader make a safety. AD. Die klonk kan niet, hij kan niet nuchter als hij niet, man. Die man is dik geroepen. Maar hij enjoy hem in die studio, man. Ik kan wel net zien, man, hoe rap die man. Like aan elkaar, ik weet die of je vader make a safety. AD. Wat make je niet ervaren, kom in aan met AD. Maar die vader drie koets. Is boodschap. Van die Ooskaap. Is alert. Nou, ik moet zeggen, die beat is nice, my bro. Wacht je, is een nice beat. Ik moet zeggen, dat is een nice beat ook, bro. En dan is het alles bij elkaar gebracht, wat is zijn naam. Dat is zo real. Shout-out Fame. Ze kan net... Kijk, dit is actually voel mij bij je personal, man. Die voelt mij bij je personal. Ik denk lak van de weer iets gegaan. Nou, hoe zit hij die uit verstaan ze nou? In combo met YTTG. It's working. You know, hoe ik gezegd het. Ooskaap en Weskaap. Ons connect. Dat is Noordkaap, man. Wat is met connect? Dat is mensen in Bloemfontein. Ik weet, dat is mijn Zobuk, man. No? Maar, als man in Bloemfontein, als man in Noordwest, zo connect. Ik ga gewoon net namen noemen, nee. Net veel context te geven. En in Noordkaap heeft ons, ik ga net uit 2 mannen zijn namen noemen. Zijn naam klonk één niks en zoeken. Vonnie Musical, hij mensen, sta. En die Bloemfontein en, als het Heidedalen in Bloemfontein en Vrijstaat, het was hij gewoon ook mensen. En in Noordwest het was voor die Pomenisteer mensen en hij Alabama's mensen. Dat is nog. Dan het ons in die Ooskaap, het is wat dit in de records, loyalty records, you know, als een klompje honde aan die Ooskapen.
in die Weskaap het ons hoef ek nie name te noem nie. So ons het dit, dis die platform. Ons moet net by mekaar kom en die dinge laat gebeur. Daar is dit vir dit Briek op Larika Keista Blik met 'n reaction op wat is die song se naam jong? Geen slaap nie, né? Tin Records. Lakfat featuring YTTG. Stay Black.